Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. We gaan eens even praten over The Art of Burlesque. Hallo. Stel je even kort voor en leg de kijkers en luisteraars uit wat Theater of Burlesque, oftewel The Art of Burlesque of Burlesque is. Ik ben Elisa Lalux, hello. En ik heb de Burlesque School of the South in Kerkrade. The Art of Burlesque. Het is een kunstvorm wat enorm helpt bij het bevrijden van je vrouwelijkheid. En ook je mannelijkheid. En vrouwen in hun kracht zetten. Het is een theatervorm, een hele mooie kunstvorm. Met hele mooie kostuums en heel veel tralala, glitters en glamour. Ja, dat zien we nou al mooi in vol ornaat. Trouwens, de anderen ook. Complimenten daarvoor. Ja. Gelegen aan de Akerstraat in Kerkrade-West, hè? Yes. En hoe lang doe jij dit nu al? Nou, ik moet altijd terugrekenen. Ergens in 2015 ben ik de eerste keer met burlesque in aanraking gekomen. Mm-hmm. En net zoals mijn leerlingen was ik hartstikke onzeker en vond ik het hartstikke spannend en hartstikke eng. En dacht ik, oh my god, wat is dit? Maar ik voelde ook een hele sterke aantrekkingskracht. Het maakte iets in mij los. En ik wist dat ik nog een hele weg te gaan had. Mm-hmm. Maar ik ben dit gaan doen. En uiteindelijk ben ik dit voor mezelf verder gaan ontwikkelen. En ben ik mijn eigen burlesque school begonnen. Ik gun dit iedere vrouw en ook iedere man. En het is gewoon een heel mooi iets. En daarom ben ik mijn eigen burlesque school begonnen. Dus als je terugrekent 2015 tot nu, dan is dit 11 jaar. Hè? Yes. Ja, 11 jaar is niet niks. Nee, en tijd. Speel jij de hoofdrol of hoe moet ik dat zien? Ik ben de queen of burlesque. De queen. Elisa Lalux. Nou, ik werd ooit genoemd als de burlesque mama from the South. Mm-hmm. En dat is wel een hele mooie titel, ja. En als eigenaar van de burlesque school en degene die de shows produceert en regisseert. Mm-hmm. Dat. De volgende dames zijn aangeschoven. Stel je even kort voor. Nou, hallo allemaal. Mijn naam is Seductive Lux. En ik ben loup-garou. Even naar Seductive Lux. Hoe ben jij bij burlesque eigenlijk terechtgekomen? Nou, in eerste instantie vond ik natuurlijk de film Burlesque helemaal geweldig. Van Christina Aguilera en Cher. Mm-hmm. Dat inspireerde. En die film kon ik wel 10 keer kijken, wel 20 keer. De liedjes vond ik geweldig. Het zingen vond ik geweldig. Vind ik geweldig. Dat is ook een geweldig film. En ik ben bij Lydia gekomen na een wandeling. Na een wandeling? Op de wandelschoenen, in de gewoon casual kleding. En ze liet me de danszaal zien. En ik geloof 2 jaar later ben ik pas met lessen begonnen. Daarvoor heb ik ook gewoon mijn eigen proces ben ik doorheen gegaan. Vooral qua energiebalans ook. En een stukje mezelf. Je wordt geleefd met kleine kinderen. Dat zullen heel veel vrouwen herkennen. En toen ik zoiets had van... ik wil proberen stappen te zetten en groeien richting mezelf. Toen ben ik naar Lydia gegaan. En toen heb ik eerst 1 workshop gedaan. En het is de eerste hobby van mij geweest die ik trouw ben blijven volgen. Dus ik ben trouw naar Lydia blijven gaan. En dat heeft me gewoon ontzettend geholpen qua mezelf terugvinden. Qua de passies die ik in me heb. Het creatieve dat ik in me heb. Dus dat zijn genoeg redenen om burlesque te blijven doen. Ja, en hoe lang was dat nou geleden, zei je? Ik ben niet zo met de jaren bezig. Want soms lijkt het echt wel veel langer. Maar ik geloof dat het nou zo'n 2,5 jaar geleden is. Dat ik inderdaad de eerste keer bij Lydia was. Ja. En hoe vaak is dat per week voor jou? Nou, ik heb ik ben soms 2 keer per week gegaan. Ik ben soms 1 keer per week gegaan. Ik ga nou... Lydia biedt van alles aan natuurlijk. Dus ook yoga en buikdans. Maar ook burlesque. Mm-hmm. En ik doe nou inderdaad 1 keer in de 2 weken buikdansen.
En omdat er ook heel veel technieken die je in burlesque kunt gebruiken van toepassing zijn. En daarmee kan ik het dansen ook gewoon blijven combineren. We zitten in een showgroep. We hebben dadelijk ook natuurlijk in Roermond een show. Binnenkort, hè? Ja, binnenkort. 8 mei of zoiets was dat, hè? Ja, 8 mei. Ja. En in de cultuurfabriek. Huh? Ja, de EC Cultuurfabriek Roermond. Ja. En dan ben je natuurlijk weer veel meer bezig. Maar eigenlijk ben ik wel iedere dag bezig met burlesque. Dus al is het niet met zingen, al is het niet met de make-up, al is het burlesque, dat ben gewoon jij op een gegeven moment. Oké. Even nog naar jou. Kom even iets korter op de microfoon, dat we je goed kunnen horen en zien. Nog even je naam. Ik ben Lou Garou. Lou Garou. Dus ik zei het verkeerd. Lou Garou. Nee, dit is uiteraard Frans. Dus Lou Garou. Hoe komt zo'n stage-naam eigenlijk tot stand? Hoe komt dit tot stand? Lou Garou, je hebt het al goed. Het is Frans. Oui. Ja. Nou, het betekent weerwolf. Oh! De wolf helemaal hype in Nederland. Ja, zeker weten. Hoe is die tot stand gekomen? Voor mijzelf, ik ben op zoek gegaan naar iets wat mij typeert. Een karakter, een zin, iets wat ik dacht van, goh, dit past bij mij, dit ben ik. Mm-hmm. En daar ben ik uitgekomen op de weerwolf. Mm-hmm. Alleen, mevrouw Weerwolf klinkt natuurlijk niet heel burlesque-achtig. Nee, daar zit je in een sprook. Ja? Daar zit je in een sprookje. Ja, dat is weer wat anders. Mevrouw Weerwolf, ja. Nee, dat klinkt niet. Nee. Dus, maar voor mij keek ik van, wat is de weerwolf voor mij? Wat is het? Je hebt natuurlijk, het heeft twee kanten als het ware, de weerwolf. Het ene gedeelte is dat je als persoon, gewoon als mens zijnde, overdag tussen de normale wereld gewoon erbij wilt passen. Je wilt voldoen aan de waarden en normen. En zo gauw als de maan in de lucht komt. Ja, als de maan inderdaad, als de volle maan is, dan sta ik op het podium. En dan kan ik me helemaal laten gaan. Dan kan hetgene wat in mij leeft gewoon lekker loskomen. Ik kan mijn creativiteit los laten gaan. De verleiding ingaan, het sensuele de los laten gaan en lekker overdrijven in hetgene wat van binnen leeft. En hoe ben jij in aanraking gekomen met Lydia? Met Lydia? Nou, even kijken. Nou, eerst instantie een stukje burlesque, dat was altijd wel een dingetje voor mij. Maar Hoezo een dingetje voor jou? Nou, wat Seductive Lux net ook al zei van de film natuurlijk, van burlesque, dat sprak al heel erg aan. Mm. Maar dan heb je het idee van, je wilt graag op zo'n podium staan, van dat zou je ook wel willen, maar het blijft een beetje bij een fantasie. Mm-hmm. Uiteindelijk denk je van, kan ik hier iets mee? Nou, je gaat gewoon lekker op stap, wat je hier in de buurt nog kan doen. Dus je danst en dat was altijd wel mijn ding. Mm. Dat zagen vriendinnen ook wel, dat ik graag wat uitbundiger wil dansen. Dus ze hebben voor mijn vrijgezellenfeest ooit eens een burlesque workshop georganiseerd. Hey, kijk! Dat was heel erg leuk. Alleen hetgene om verder ermee te gaan, dat was hier in het zuiden niet echt. Dus het is weer een beetje, je hebt het gedaan en dan laat je het weer los. Mm-hmm. Waar heb je dat toen gedaan, omdat het in het zuiden niet was? Nou, er kwam iemand, ik weet niet, een vriendin heeft het geregeld, dus ik weet niet wie ze daarvoor had ingeschakeld. Mm-hmm. Ik weet niet of Lydia in die tijd er toen al was, maar in deze regio. Maar, dus ik weet even niet wie dat toen is geweest. Maakt niet uit, maar de burlesque is blijven hangen. De burlesque is zeker blijven hangen. Ja. Maar goed, het bleef een fantasie. En uiteindelijk ben ik ook gewoon door de straat. Ik ben in de wijk een stuk gaan lopen. En opeens liep ik langs de zaak van Lydia. En ik zag burlesque staan. Mm. Ik dacht, wat is dit? Dat heb ik nooit eerder gezien. Maar het was natuurlijk ook een mix van de andere zaak, van Lydia. Dus ik zag het zo niet zo snel, maar ik ben het thuis eens even gaan opzoeken. Van, wat is dit hier in Kerkrade-West? Ja, de wereld is klein en burlesque in West, lieve mensen. Noteer het in uw agenda, want het is een unicum in Limburg. Dat kan ik u wel vertellen. Ja, dus ik zag daar Lydia ook op de Facebook. En ben ik eens daar gaan volgen. En uiteindelijk heeft ze me ook aangesproken op de Facebook, de groepen. En heeft ze me uitgenodigd voor eens een keertje mee te komen. En zo is het gebleven. Zo is het uiteindelijk gebleven. Dus het was natuurlijk wel spannend. Want ergens is het toch een beetje een taboesfeer. Van wil ik dit? Kan ik dit? Heb ik er tijd voor? En uiteindelijk
toch gedaan. Ze heeft me over de streep gehaald. En ja, de energie die daar stroomt, de adrenalinekick die je daar krijgt, van geweldig. Ja. Kijk, en voor elke hobby of sport, of noem het maar, hoe noemen jullie dit? Dit is ook een sport eigenlijk ergens, hè? Want er wordt veel in bewogen. En je moet toch die bewegingen leren. Ja, we zijn altijd buiten adem na. Ja, dus je moet er wel wat voor over hebben. Goed, we gaan naar de volgende 2 burlesquiennes. Hoe zeg ik dat? Nieuw woord. Nieuw woord. Nieuw woord. Ja, hoe noem je iemand die burlesque uitoefent? Showgirl. Ja, showgirl. Oké. Goed, we gaan naar de volgende showgirl. Stel je voor, je bent het langste erbij, hebben ze me verteld. Ik ben Aurelia Roos. Wel pas sinds 2 weken nu. Eerst ging ik door het leven als Miss Verlopjes-Libé. Oh, ik wou zeggen, als sinds 2 weken erbij, dan was ik belogen. Dat klopte het niet. Ik ben al bijna 8 jaar erbij dit jaar. 8 jaar, kijk eens aan. Ja. En hoe ben jij daarin gerold? En vertel wat het met je doet. Via de man van Lydia. Die ken ik al heel lang. En die deelde, misschien vind je dit leuk. Mijn vriendin geeft workshops. En toen dacht ik, oh ja, dat vind ik leuk. En de rest is geschiedenis. The rest is history. Ja, Gerrit wordt ook nog even genoemd. Ja. Maar dat terzijde. Ik ben even aan het kijken hoe die naam van jou, Aurelia Rose. Aurelia, ja, het heeft iets met aura. Nee, gouden glinstering. Iets gouden glinstering. Zoiets, ja. Ja. Burlesque School of the South. Wat heeft burlesque voor jou betekend in al die jaren? Het heeft mij eigenlijk heel veel gegeven. Als dan niet alles. In de zin van zelfvertrouwen, zelfliefde. Ja, ik heb vandaag nog gereageerd onder een post van Lydia. Als je altijd onzeker wil blijven van jezelf en nooit van jezelf wil gaan houden, geen onvoorwaardelijke zelfliefde wil gaan kennen, dan moet je niet naar Lydia gaan. Want als je naar haar toe gaat, dan staat het risico. Ja, dan is de volgende vraag eigenlijk al overbodig. Ik wilde eigenlijk vragen, ben je er na 8 jaar eigenlijk niet wel klaar mee? Nee. Nooit. Helder antwoord. Dus jij zegt, ik ga er voorlopig nog wel even mee door. Ja, het was eigenlijk vanaf de allereerste show die we hadden, was het echt meteen backstage komen. En ik was thuis, alsof ik nooit ergens anders was geweest. En daar blijf ik ook. Als er lang geen shows zijn, dan heb ik slechte zin. Ja, kan ik me voorstellen als je dat ritme bent. En je doet alleen burlesque of doe je ook andere dingen? Nee, ik doe eigenlijk alleen burlesque. Alleen burlesque, geen yoga, geen... Ja, ik doe wel eens een keertje yoga mee. En ik doe een poging tot fitness, maar voor de rest... Goed, ik ga naar je buurvrouw. Met alle respect voor de naam buurvrouw. Stel je even kort voor je artiestennaam, laten we het zo maar noemen. Ik ben Lily Rosebud. Hoe, wat? Lily Rosebud. Lily Rosebud. Of zeg ik het dan verkeerd? Rozenknopje. Oh, rozenknopje. Maar als je een bad met een T schrijft, dan is het een roze kont. Oh, ja, nee, dat bedoelen we natuurlijk niet. Je bent pas bij de showgroep eigenlijk aangesloten. Hè? Wat is voor jou de drijfveer geweest om je aan te sluiten? Nou, ik ben ook bij Lydia terechtgekomen en ik heb daar ook vrije dans gedaan. Daar heb ik mogen beleven hoe het is om je gevoel in dans te uiten. Mm-hmm. Toen zei Lydia van, goh, kom eens kijken bij de burlesque. Misschien is dat wat. Ik wist helemaal niet wat het was. Ik zei gewoon ja. En al gaandeweg ben ik er steeds meer verliefd op geraakt. En het is zo'n fijne groep mensen bij elkaar die je steunen. En al je onzekerheidjes en stemmetjes in je hoofd die je hebt als je in de spiegel naar jezelf gaat kijken. En alle oordelen die je daar in jezelf hoort, allemaal ook kennen en hebben doorgemaakt en jou steunen om daar niet naar te luisteren en gewoon jezelf te mogen zijn. Mm-hmm. Ja, in zo'n groep wil je natuurlijk blijven. Ja, en toen ben ik ook de stappen gaan zetten om het podium op te gaan. Ik heb mezelf een doel gesteld, een grote get it fucking done. Halt, die wil ik nog eens even horen. Get it fucking done. Get it fucking done, ja. Dat is een soort schop onder je eigen kont om dingen te doen die je misschien wel kan, maar nog niet zo goed durft. Mm-hmm.
Ja, en, Dat is gewoon zelfdiscipline dan, toch? ja, maar wel met heel veel liefde. Ja. Oké. En toen heb ik het podium betreden. En toen had ik zoiets van, ja, als kind zijnde stond ik vooraan bij de schooloptredens. En ik ben dat verleerd door allerlei oorzaken. En ik heb het weer teruggevonden. Ja, en dan wil je meer. Maar je wist al wat burlesque was, of Nee, niet? dat wist ik helemaal niet toen ik begon. Kijk, dat is nou mooi. Nee, dat is nou mooi voor die kijker en luisteraar die het ook niet weet. Dan kom je daar naar binnen en dan, wat gebeurt er dan, mensje? Ja, dan kom je in zo'n zaal met heel veel spiegels en dan moet je jezelf aankijken. Ja, maar dat is lastig. Dus ik had zoiets van, kunnen die gordijnen niet dicht? Ja, nee, dat ging niet. Want het was juist de bedoeling dat je kon gaan zien en kon gaan ervaren hoe mooi dat je zelf bent, van binnen en van buiten. En dat je er mag zijn en dat je dat mag expressie aan mag geven. Ja, nou moet ik zeggen, dat is bij jullie natuurlijk het 's avonds. Want als ik mij 's morgens in de spiegel zie, nee, dan zeg ik van, nee, er wordt niks vandaag. We hebben binnenkort een manlesque workshop. Ja. Oh ja, daar komen we dadelijk nog wel op, Lydia, wat er nog allemaal aankomt. Want ook voor mannen, en die man die gaan we dadelijk ook eens even voor de microfoon halen. Wilde je er nog iets aan toevoegen? Want je bent nou nog niet zo lang erbij. Wat doet het showen, als er een show is, wat doet dat met je? En heb je daar eerst les in gehad of ben je gewoon meteen erin gestapt? Nee, ik heb eerst les gehad en dan via een studentenshow, waar je echt mag uitproberen, is dat show-element echt iets voor jou? Heb ik steeds stappen gezet en uiteindelijk gezegd van, ja, weet je, ik vind dit zo leuk, ik wil ook in die showgroep. En ik mocht er gelukkig bij. En, ja, nou, complimentje. Maar trouwens, dat telt voor iedereen eigenlijk, hè? Je wilt aan die showgroep meedoen. Mag je dan ook een eigen idee inbrengen wat je zou willen doen? En word je dan door Lydia geholpen om dat uit jezelf te halen? Of hoe moet ik dat zien? Nou, dat zeg je helemaal goed. Nee, ik heb me niet voorbereid. Hè. Ik heb me echt niet voorbereid, want ik wist het echt niet. Ik vraag het gewoon voor de vuist weg. En de mensen die kijken, die weten dat. Ik bereid nooit iets voor. Alleen de namen, ja goed, dat was dan een beetje ingewikkeld om dat allemaal te onthouden. Maar ik bereid nooit iets voor. Dus zoals ik het net zei, is het precies. Ja, wij bedenken echt zelf onze act. Wat we willen uitbeelden of wat we willen laten zien. Dat bedenken we helemaal zelf. En we kunnen wel bij Lydia terecht van, goh, ik loop hier vast. Loop je vast? Ja, soms we dat zeggen kan altijd, wel eens. moet je olie gebruiken. Ja, precies. Klaar. Dan is Lydia de olie die ons weer aan Ik het... hoor een idee voor jouw workshop. Goed, nieuwe workshop. Als je vastloopt, olie. Goed, we gaan naar de enige tot nu toe, zeg ik dat goed, Lydia? De enige mannelijke persoon die in de groep zit. De enige man die in ons midden mag zijn. Oh jee. Ja, dat is dan voor de andere mannen nu Nou, we al hebben ook meteen... nog een geluidsman. En we hebben natuurlijk Gerrit, die er altijd is als steun en toeverlaat voor iedereen. Ja. Het anker in het hele geheel. Ja. En ik heb er ook wel eens bij mogen zijn. Hè? Was ook heel Yes. leuk, maar dat was weer wat anders. Bij bingo. De bingo, de burlesque bingo. Sir Quentin, zeggen we dan maar. Hè? Goedenavond. De enige, goedenavond. De enige man in de groep. Waarom doe je het eigenlijk? En wat doet burlesque met jou of met mannen? Ja, je moet eigenlijk een beetje mijn rol begrijpen. Ja, vertel maar. Ik wil eerst eens jouw rol weten. Dan kan ik dan bepalen of ik hem begrijp. Goed. Ik ben minder performer, maar ik ben eigenlijk de host van de hele club. En de host van de hele club moet je eigenlijk zien als de schilderijlijst waarbinnen dat deze dames kunnen schitteren. Dus ik kondig ze aan. Ik praat de verhaaltjes aan elkaar. Ik zorg ervoor dat het mooi en netjes loopt. En dat wil niet zeggen dat niks met burlesque te maken heeft. Zeer zeker, want ook voor mij geldt, je staat op een podium. Mm-hmm. Je vertelt je verhaal. Je probeert het zo goed mogelijk te doen. En daar komt ook wel even een paar stapjes groei in zelfvertrouwen en allemaal dat soort dingen bij kijken. Met de uitleg die Lydia daar straks gaf over burlesque, hè, en dat het eigenlijk uit de Franse tijd stamt, hè, de late 1800 enzovoorts. Hè, en dat het destijds hoofdzakelijk voor de vrouwen was. Hè, want dat was eigenlijk de expressie voor de vrouwen. Hè, Nee. Nee. Corrigeer me.
Nou ja, goed. Burlesque was vroeger eigenlijk gewoon een man die op een podium stond. En die zorgde voor vertier. Die deed de spot drijven met de hogere klasse. En daarbij kwamen dames die dan inderdaad wat dansjes deden. Oh, ik dacht altijd, omdat het in die Franse tijd echt de dames een beetje teruggedrongen waren door de heren, dat voor hun de expressie was om los te komen. Dat kwam eigenlijk veel later. Ah, oké. Ja. Dat is ook toch weer een beetje goed, hè? Eigenlijk een antieke vorm van stand-up comedian. Oké. Maar hoe ben jij met Lydia in aanraking gekomen? Want dat wil ik eigenlijk van iedereen weten. want buiten het feit dat zij nu dus echt die school daar heeft liggen aan de Akerstraat in Kerkrade-West. Is dat ook met corona wat we gehad hebben een hele moeilijke opstart geweest? En hoe heb jij het gevonden? Hoe ben jij daar terechtgekomen? Nou, allereerst, ik ben zelf ook van Kerkrade-West. Ja. En niet zo ver van bij Lydia vandaan. Daar heb ik mijn bedrijf. En van het een komt, ik weet het eigenlijk niet meer. Van het een komt het ander. Op een gegeven moment ben ik bij hun binnengelopen. En volgens mij ben je eerst een keer bij mij binnengelopen. Via de winkeliersvereniging? Nee, dat was daarvoor nog. Hè? Dat was daarvoor nog. En op een gegeven moment kwamen er toch wel wat gemeenschappelijke interesses. Hè? De muziek van jou, de muziek van mij. Creativiteit. En op een gegeven moment aan de praat. Toen zegt ze van, goh, zou jij misschien de shows willen hosten? En ik wist wel een beetje wat burlesque was. Maar als je dan echt naar de burlesque voorstellingen gaat kijken, dan kom je pas echt op een veel dieper niveau erachter wat het is. En dat was ook een leerproces. En uiteindelijk, hoe vaker dat je dat doet, hoe fijner dat je in je vel kunt zitten en hoe vrijer dat je op het podium kunt bewegen en hoe makkelijker dat je alles aan elkaar praat. En dat is nou, hoe lang is het? Een jaar of 4? Oh my god. Ja, denk het hè, zoiets. Ik denk het ook, want ik zit nu in Kerkrade vanaf de corona. Daar zijn 2 jaar corona van geweest, dus 4 jaar. 4 jaar, ja. Ja, want vorig jaar in februari was Lydia namelijk alleen hier. Hè. Toen heb je eigenlijk Parkstad in aanraking laten komen met burlesque. En ik vond dat toen een interessant thema. Nou, kijk eens wat er nu staat. Laat jullie nog eens horen. Ja. En hoe bevalt jou dat? Om zeg maar de beschermengel te zijn, zo'n beetje? Nou ja, beschermengel is misschien een beetje te groot gezegd. Maar wat mij wel bevalt is engeltje. Ja, engeltje. Dat is lief, hè. Kijk, dit is een van de dingen waarom dat ik het zo leuk vind. Dat krijgen ze geleerd, Sir Quentin. Het maakt niet uit. Het gaat om een illusie. En die is voor mij is dat voldoende. Dus, nee, maar ik vind het gewoon geweldig om te doen. En het is zeker als je bekijkt welke stappen dat er gezet worden. En wat je eigenlijk betekent voor iedereen met burlesque. En dan heb ik het niet over mezelf, maar gewoon de hele club. Ja, dat is gewoon hartstikke geweldig. En om dat mee te mogen maken en dat van dichtbij te mogen zien. En ook zeg maar hoe jullie alles voor elkaar krijgen. Nou, ik vind het gewoon schitterend. En dat mag ik aan elkaar praten, joh. Echt, ik heb een droombaan. Dus, Als ik bij Lydia in de buurt ben en ik zie ze, waar ik altijd even binnen en dan is ze altijd bezig, of met een draaiboek, of met de social media. Met van alles en nog wat bezig. En dan zeg ik, heb je nog tijd voor andere dingen? Ja, weinig. En, hey, maar je had het er net over, hè? Maar er is binnenkort ook een manlesque. Hè? Dat wil zeggen dat mannen ook gaan leren hoe ze zich kunnen bevrijden van alle jukken die ze op hun schouders hebben. En kunnen leren hoe ze performen op het podium. Kijk, maar daar wou ik Lydia even het woord voor geven. Wat staat er nu aan workshops in het verschiet? En welke optredens staan in het verschiet? Er komen 3 vragen nou op je af, hè? En zijn jullie te boeken als host, of groep, of showgroep, of noem het maar. Laat het horen, want Parkstad moet nu aan jullie voeten gaan liggen, lijkt me. Ja, dat wordt tijd. Maar ook als publiek. Hè? Er zijn heel veel mensen die gewoon niet durven te komen kijken naar een show. Zelfs mensen vinden het eng om inderdaad gewoon dat theatertje binnen te lopen. Maar doe het alsjeblieft, want het is echt een hele mooie beleving.
En mensen herkennen zichzelf ook echt wel in de optredens die er zijn. Het is een entertainmentvolle avond met heel veel humor. En natuurlijk sexiness en sensualiteit. En ja, het gewoon een heel breed gevarieerd programma. En nu? Wat staat er nu de komende tijd op het programma? Ik heb nu een mini burlesque journey gemaakt. Het zijn losse workshops die je ook samen kunt boeken. En dat is de kunst der verleiding. Kijk, en daarvoor zit je bij mij in de uitzending. Deze uitzending gaat over kunst, cultuur, educatie en vrije tijd. En wat jullie doen is kunst. Ja, dat klopt. En vrije tijd. Yes, Ja. ook, ja. Ja, vertel rustig En cultuur. verder. En cultuur, ja, zeker, cultuur, Ja. zeker. Dus ja, goed, weet je, ik zeg altijd, het ziet er allemaal sexy uit en er wordt van alles over gezegd, over burlesque. Maar de kunst der verleiding, het is een spel. En wat je eigenlijk doet, is niet in jouw spel een man gaan opwinden, hè, of iemand seksueel willen verleiden. Maar het is echt de verworven vrijheid in jezelf. Daar maak je een spel van en daar maak je de kunst der verleiding van. Flirten, spelen, een spannende draai geven aan expressie van je vrouwelijkheid en je lichaamsacceptatie. Dus Ik heb, een workshop. Ja, ik heb de kleine toevoeging zeg maar, aan de burlesque bingo mogen zien toen. Ja, mij vielen echt de ogen uit mijn hoofd van hoe jullie dat allemaal doen. Jullie kruipen helemaal in de huid van die persoon en jullie geven je vol. Grote complimenten. Dankjewel. Meen ik echt. Ja, echt waar. Ja. En je zei het al, hè, 8 mei, muziekgieterij in Roermond. Er zijn nog meer workshops, hè? Ja, laat komen. Even kijken, een chairdance workshop. Dus Een burlesque op een stoel. Een sheer dance. Een chairdance. Oh, share. Ik zat aan Ed Sheeran te denken. Nee, maar Ja. goed, share. Een kleine choreografie hoort erbij. Ik moet wel zeggen, wij doen niet zozeer aan choreografieën. Dat is wel altijd heel erg leuk. Maar hier ligt de nadruk echt op de expressie. Wat wil er geleefd worden van binnenuit en wat mag daardoor ontstaan? En als je dat dan durft te laten zien, ja, dan heb je echt een stukje vrijheid in jezelf verworven. Een Tassel Twirl workshop, kwastjes op je borsten en shake your boobies. Ja, die heb ik gezien. Heel erg leuk om te doen. Die heb ik gezien en echt, het is nog lastig ook, hè, om die kwastjes te laten bewegen zoals je wil. Dat mooi. Ja, vertel er even. Nee, je mag het niet vertellen, want misschien wordt het dan ergens gevraagd en dan weten ze al hoe het gaat. Waarom moeten mensen burlesque gaan beleven? Nou ja, ik geloof dat alles eigenlijk al gezegd is. En daar ben ik ook iedereen heel dankbaar voor. En dit is niet ingestudeerd. Het komt echt vanuit het hart. En dat is wat burlesque doet met iedereen. Maar ook met het publiek. ESI in Roermond. Op 8 mei hebben we Lala Burlesque. Grote show. Lala Burlesque exclusief. Het is een taboe doorbrekende show. En Lala staat voor alles wat in de volksmond gezegd wordt over burlesque. Ik zou zeggen, kom kijken op 8 mei in Roermond. Volg mij op Facebook en Instagram, The Art of Burlesque. Kijk op de website voor alles wat komen gaat. Stel me alle vragen die je wil. Wanneer je twijfelt of graag wil weten wat burlesque voor jou kan betekenen. Rest mij jullie te bedanken dat jullie speciaal voor dit item helemaal in vol ornaat hebben gestoken. Ja. Dit is trouwens niet de hele showgroep, hè? Nee, Dat wil ik ook nog even. helder, Er zijn nog ja. een aantal. We zijn met z'n 10. Ja, oké. Dit was even de selectie, want ja, met 10 dan hadden we er 2 uur van moeten maken. Hè? Goed, dank jullie wel voor de komst naar de studio. Ciao, adios en adieu. Bye bye.